Zo'n 40.000 kilo onzout is er in de gemeente Dantemadiel de aanroende dagen al struit. En dat wordt alleenig maar meer. Alle man en joen loeken de struiwijn er in deze omstandigheden op uit. We hebben juist een hele raam dingen. De lei juist natuurlijk een snier. Dus we hebben mijn eigen mensen, maar ook wat bedrijven die we inhuurd hebben. Een heel grote dieken we schoonmaken van snier, zout erop. En eigenlijk is het beeld nu wel redelijk netjes. Maar omdat ze nu aan het andere wat buikjes verwachten, doen we nog een preventieve ronde. Zodat iedereen aan weer hopelijk veilig met werken. En die struirondes beginnen petiert. Om 4 uur gaan de eerste wijn de dik op. Heel druk en we hebben weinig slaap. En zoals vanmorgen zelf vernamen is we beginnen heel betiert. En jongens ben wat later thuis. En vooral de wegen vrijmaatje van sneeuw en ijs en een laagje zout erop. Meestal voordat het meeste verkeer west is, maar dan is het altijd nog wel heel goed te doen. En aan om een uur als 6 uur dan wordt het pas echt gelaten en dan hebben we eigenlijk al het zout op het dik te lezen. Het winterske waar had deze weekend nog on, dus de drukte is nog net voorbij. Maar dat vindt Carlo geen probleem. Het is hartstikke mooi werk en aan de ene kant ook wel een beetje spannend, want je moet altijd wel goed de kop erbij hebben. Want het kan natuurlijk overal wel beveiligen, wij zijn glad. Dit wordt nog wel een spannend weekje. Dus, vanaf het weekend gaan de temperaturen pas weer wat oprennen. En het is een beetje onder nul, krijg boven nul. Dus het is vooral goed uitzien en eigenlijk alle dagen maar van een voort.